In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Access Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Een hele fijne week toegewenst. En we brengen u weer het belangrijkste nieuws van vandaag. Met na de reclame aandacht onder meer voor werk van een varkensboer hier op Curaçao. Blijf kijken. Eerst het belangrijkste nieuws op Curaçao. En dat gaat over een groot politieonderzoek in de wijk Seri Mahuma. Gisteravond zagen buurtbewoners politie over straat bijna van huis tot huis lopen, informatie verzamelen. Namens de Extra werden we gebeld omdat mensen zich afvroegen wat is er aan de hand. Nou, wat weten we van de zaak is dat er heel veel politie op straat was gisteravond. Dat het een onderzoek betreft naar een diefstal. Meer dan een kleine diefstal om maar zo te zeggen. En dat ook het team dat diefstallen onderzoekt voor de politie aanwezig was. De politie zelf wil weinig zeggen over het onderzoek. Zegt dat ze later meer aandacht aan zullen geven. Maar er zijn dus veel gesprekken gevoerd met de mensen op straat. En van huis naar huis is er daadwerkelijk onderzoek gedaan. En hopelijk horen we later meer. Onderzoek naar witwassen, een ander onderzoek, dat heeft te maken met de inval die op 1 augustus plaatsvond bij Melcar Prepaid Cards, zo moet ik het zeggen, aan de Jan Noorduinweg. Nou, nu blijkt, zo meldt de Extra, zou het gaan om een onderzoek omdat er miljoenen rondgaan in dat bedrijf, Melcar Prepaid Cards. En de verdenking betreft witwassen. Nou, niemand is schuldig tot het tegendeel is verwezen. Dus het onderzoek loopt nog. We weten niet wat er zich precies afspeelde. Maar het gaat wel om een grootschalig onderzoek dat in eerste instantie gericht was op containers die uit de haven vertrokken. En nu dus gaan over het feit dat bedrijven voor miljoenen in dat prepaid cards bedrijf zouden laten rondstromen. UOC reageert op rapport. Dat staat vandaag ook in de Extra. We hadden vorige week verslag gedaan van een kritisch rapport over het wijze waarop de Universiteit van Curaçao, de University of Curaçao, ruilt en zeilt. Nou, daar was veel te verbeteren. Meer nadruk op transparantie, minder angstcultuur, meer overleg. En volgens de rector is dat ook goed. Er is gevraagd naar een kritisch rapport omdat de universiteit vooruit wil groeien. En daarbij heb je geen rapport nodig waarin alleen de goede dingen staan vermeld, maar ook de kritische punten, aldus de rector. Dan gaan we naar een ongeluk met 8 gewonden. Vreselijk eergisteren op zaterdag in het weekend vond dat plaats. Op de weg naar Welgelegen, ter hoogte van Grote Berg. Daar raakten verschillende auto's bij betrokken. In totaal 8 gewonden, waaronder een baby, enkele jongeren en een zwangere vrouw. Zoals de Extra vandaag ook meldt. Het is een punt waar vaker ongelukken gebeuren, ter hoogte van Grote Berg. En misschien is het ook goed om te kijken naar de verkeerssituatie al daar. En natuurlijk naar het rijgedrag, want er wordt, voor degenen die vaker naar bandenbouw gaan, vaak hard gereden. Dat weet u. Man overlijdt na val van trap. In de KJJ is dit weekend een man overleden die aan het werken was. Hij stond op een trap, is door nog onbekende oorzaak gevallen op zijn hoofd en is daarbij komen te overlijden. Het gaat om een 51-jarige man, Rachel Valks. In eerste instantie heeft de politie onderzoek gedaan, maar alles wijst erop dat het gewoon om een noodlottig ongeval gaat. Opnieuw toeristen, slachtoffer van diefstal. Het is de zoveelste keer. Huurauto's en toeristen die worden vaak het slachtoffer van diefstal. En dat gebeurde dit weekend in de Telamonstraat. Een beetje bijzonder, omdat de toeristen hun auto hadden geparkeerd. Toen ze terugkwamen, zagen ze dat de ruit was ingeslagen. Zagen ze dat er was geprobeerd om de auto te starten. Dat is niet gelukt. De auto heeft dus heel veel schade opgelopen, maar kon niet weggereden worden. Dus hij stond er nog wel, maar flink kapot, om het maar zo te zeggen. En dat is natuurlijk voor de toeristen niet leuk en niet voor het verhuurbedrijf. Weerprijs Jean-Julien Royer. Het is al de 36e, hoort u dat? 36e prijs die Jean-Julien Royer heeft gewonnen als tennisser. Afgelopen weekend won hij de National Bank Open in Toronto. Dat deed hij samen met zijn partner Marcela Arevalo. Het is dus een duo tennis. Hè? Het is niet een enkele tennisser, maar het is een twee mannen
tegen 2 andere mannen. Die hebben de prijs gewonnen. En het is de eerste keer dat Royer en Arévalo een Masters 1000 toernooi hebben gewonnen. Er zijn 9 Masters 1000 toernooien per jaar. Dat zijn zeg maar de hoogste voor het dubbelspel in tennis. En het is de eerste keer dat Royer dit gewonnen heeft. Nou, mooi in ieder geval samen met zijn partner Arévalo. We gaan over naar de reclame en dan zijn we zo terug met meer nieuws. Hallo, we gaan naar Bonaire toe. Dat is altijd leuk. We brengen Access Journaal met heel veel liefde en plezier vanaf Curaçao. Maar van 3 tot 8 september zijn we op Bonaire. Dan gaan we kijken hoe het op Bonaire gaat. We brengen het laatste nieuws van Bonaire. En natuurlijk ook alles wat er op Curaçao gebeurt, volgen we vanaf daar. Voor veel mensen interessant om te zien hoe het eraan toe gaat in Bonaire. En als er adverteerders zijn die denken van nou, daar wil ik ook wel aan bijdragen, dan kunt u naar dit mailadres een bericht sturen. U hoort de komende weken meer van ons over deze reis naar Bonaire. In ieder geval de eerste week van september nieuws vanuit Bonaire door Access Journaal. Blijf kijken. Dan gaan we naar Punda toe, want eerder maakte de politie al bekend dat er strenger zal worden opgetreden tegen mensen die een auto verkeerd parkeren. Nu wordt er gezegd dat vanaf vandaag er gerichte controles zullen aanvangen. Het Korps Politie Curaçao laat weten, op verschillende momenten wordt opgemerkt dat steeds meer bestuurders van gemotoriseerde voertuigen hun voertuigen op niet toegestane plaatsen parkeren. Deze acties zullen nu beginnen in Punda, specifiek in de Kuiperstraat, het Gomesplein en de omliggende buurt. Wat kunt u verwachten als u uw auto verkeerd geparkeerd heeft? Een wielklem. De politie kan namelijk ook fout geparkeerde voertuigen weg laten slepen op kosten van de bestuurder of de eigenaar. Als de auto is weggesleept of als u een wielklem heeft, moet u zich melden bij het politiebureau in Punda om na betalen van de boete de klem te laten verwijderen of het voertuig terug te kijken. Maar wees dat voor en parkeer in de correcte vakken, zou ik u op het hart willen drukken. Dan gaan we naar een heel andere situatie, ook in Punda. En dat heeft te maken met de beslissing van de overheid. Die heeft vorige week bepaald dat een pand op de hoek van de Keukenstraat en de Sommelsdijkstraat moet worden afgebroken. En dat is tegen het zere been van Promo. De stichting Pro Monumentu begint namelijk een kort geding tegen deze situatie. Omdat volgens Promo-voorzitter Dennis Klaus het pand helemaal niet in zo'n slechte staat begint. Het is overigens geen beschermd monument, maar hij is een kijkje gaan nemen en laat weten dat er structureel niks mis is aan het gebouw. Alle dragende wanden zijn intact en vertonen geen scheuren. De dakrand en dakgoten zijn slecht en er zijn delen van naar beneden gekomen, net als de dakkapel. Maar dat kun je relatief eenvoudig oplossen en dat betekent niet dat sloop noodzakelijk is. Dat zegt Dennis Klaus, die zegt dat de overheid in dit geval niet goed gehandeld heeft en daarom heeft hij een kort geding aangespannen tegen de overheid. Dan gaan we naar een heel ander onderwerp en dat heeft te maken met de Hidden Green Movement. Dat is een project waar we maanden geleden aandacht aan hebben besteed. Elke maand staat iemand centraal die bezig is met landbouw, in ieder geval met op een groene wijze Curaçao beter en mooier maken. Deze maand is er een nieuwe video geplaatst op de sociale media van Hidden Green Movement. En die gaat over een varkensboer, Avienda Aquino, die een self-made varkensboer is. Hij heeft het dus zelf geleerd. Kijk even naar het begin van deze video. Mijn naam is Avienda Aquino. Ik tenho 33 anos, eu estou Curaçao. Nós temos de nationaliteit Hollandees. Eigenlijk aqui nós estamos eigenlijk de tour porco, pero agora que nós estamos bezig a concentrar mais tanto riba carne fresco e local. Nós temos maioria carne de porco. Carne é parte chiquito e nós vamos desenvolver parte de galinha também. Então nós planta alguma fruta e verdura e comida para o besta. Mas nasce, me grande não estava assim esse. Então segundo comida
crescer, me desarrollar mes. Então, bota cria paixão para o que bota assim. Então, eu me a seguir den é parte de que eu quero. Então, o importante é que para comprar produto local, tem garantia que é carne ou é produto o mais fresco possível. Sua qualidade segura, roupa mais alto. Bijvoorbeeld fruta com anda kita fiore verde, então mandele aqui na ela que dá tanto rato dentro do freezer, bom sa onde ela passa e ora vou comprar produto local, vou sostener economia, a maioria de lo que está sente que dolora na corso mês ora. Hidden Green Movement wil dat er meer awareness, bewustwording komt over de landbouw op Curaçao en ook over het creëren van lokaal voedsel. Dat is belangrijk. Wilt u de video helemaal zien? Dan kunt u naar de website gaan van Hidden Green Movement op Facebook, Instagram of op de website thehiddengreenmovement.com. En elke maand staat daar een nieuwe video en kunt u ook de andere video's nog blijven bekijken. Nou, tot zover het belangrijkste nieuws. Over Facebook gesproken, bekijkt u ons via Facebook, volg ons dan, druk op de knop. Bekijkt u ons via YouTube, abonneer u dan, druk op de knop. En dan zijn we er morgen weer voor u. Ook als u niet op de knop drukt hoor, maar we zouden graag willen dat u dat doet. En we zijn er sowieso morgen weer met het belangrijkste nieuws. Een hele fijne dag verder. Tot ziens, tot morgen. Dag.